Vijf minuten over 8:30. Dit is Hilversum 2, de KRO. In ons programma Dinsdagavondtheater kunt u nu luisteren naar De Vertraagde Film, een Vlaamse radio-uitvoering van dit toneelstuk van Herman Teerlinck. Teerlinck, vooral bekend als romanschrijver, is dit jaar gestorven. Hij werd 88 jaar. Zijn geslaagdste toneelstukken stammen uit de jaren 20, toen hij in de stijl van het expressionisme het Nederlandstalige toneel hielp vernieuwen. Zijn beste stuk, De Vertraagde Film, schreef hij in 1922. Het is een drieluik. Op het eerste paneel schildert Teerlinck de sfeer van een Vlaams stadje in de koude, donkere dagen rond Kerstmis. Een kade langs een gracht is bevolkt met de groteske figuren uit de Vlaamse literaire folklore. Een wielokswijf, dat is een vrouwtje dat gepofte kastanjes verkoopt, een lantaarnopsteker, Zot Loïke en drie koningenzangers. Een jonge man en een jonge vrouw die een kind op de arm draagt, naderen het water. Voor iemand het kan verhinderen, springen ze erin. Het middenluik speelt onder water. Als in een vertraagde film beleeft het zelfmoordenaarspaar in de weinige ogenblikken die resten voor de verstikking het hele leven van de mens. Dat gebeurt, als in elke liek, met behulp van symbolen. De tijd, de dood en andere allegorische figuren komen sprekend op. In het derde deel worden de zelfmoordenaars nog levend op het droge gebracht. Alleen hun kind is in het water gebleven. De suggestieve uitvoering van de Belgische radio doet alle recht aan de barok-pathetische toon die het expressionistische theater van de jaren 20 heeft gekenmerkt. De Vertraagde Film van Herman Teerlinck werd geregisseerd door Frans Rochem. In de hoofdrollen hoort u Domien de Gruyter, Dora van der Groen en Gérard Vermeers. Blikwerk en klaterpapier. En die kartonnen sterren. Als ik, de lanterenman, nu de bruglanteren niet laat branden en de vaart niet verlicht, weet ik wel dat ze alle drie in volle heiligheid het water binnenlopen. God zegene en beware u. Ik dank u, koning Gaspar. Goedenavond. Ik zal maar een keer niezen. De heren zijn met u. Ja, van gelijke koning Melchior. Zullen we de sterren laten draaien? Je komt te laat, koning Balthazar. Ik moet voort langs de Vlaamse steenweg. Het is daar ergens Balnark, hoor. Kom mee, langs deze kant. Gij trekt al dieper de duisternis binnen. Geloof me, dat is ook voor uw majesteit in het best. Maar ik zal u onderwegen met 126 kaarsen vereren. Gaspar, doe toch eerst de sterren voor het lieve gezelschap een keer draaien, jongen. Ja. Vooruit. Daar kwamen de koningen met een ster. Daar kwamen de koningen met een ster. Zij kwamen van bij en zij kwamen van ver. Zij kwamen de hoge berg opgegaan. Zij kwamen de hoge berg opgegaan. Zij
hier deze nacht maar slapjes gaan. Sneeuwwitje, ga naar huis, jongen. Het is al zo laat. Violetta, je t'adore. Pour toi, j'aurai. Donne ma vie. Mais loin de toi, je m'en vais. Dans ma patrie. Violetta, je m'en vais. Pour toi, j'aurai. Louisje, je zult een valling opdoen. Het is hier een gevaarlijke windhoek. Kom, ik zal u een paar schone willoksen geven. Heb je geen oesters? Oesters met eiersaus of met tomaten? Dat pakt mij toch zeker niet voor een korporaal. Wat zou ik? Ik weet immers dat je lang minister gepasseerd bent. Ga nu slapen in uw pluimbed, je weet wel. En waar al die lieve gouden belletjes aan hangen. Al die gouden belletjes. Ik ga het vinden, ik ga het vinden. Mon Dieu, meneer Firma. Oh, is dat nu niet jammer? Een lieve jongen, goed als koekendeeg. En dan die losse vijs. Die twee, drie losse vijzen, zal ik maar zeggen. Er is geen vaste vijs aan hem. Ze hebben mij verteld dat zijn moeder, Cordule uit het Moriaantje, je weet wel, die lange zwarte, die nog met een apotheker van de Zespenningenstraat gevreden heeft. Van de Zespenningenstraat? Wel ja, en een flinke kerel ook, de apotheker. Hij is nu kaal geworden en de mot zit in zijn baard. En je zou het hem misschien niet aangeven, gij die hem in zijn schone fleur niet hebt gekend, dat hij zoveel lieven aan zijn garen had hangen. Ah ja, ah, we zagen hem allemaal gerne. We noemden hem de suikerbeet. Ik heb er al meer van gehoord. Er lopen niet weinig suikerbeetjes onder de kinderen van de Vaartwijk. Wat zegt gij, Katrien? Zal ik iets zeggen, Polydor? Maar mijn dochter die is van de suikerbeet niet. Wel zo'n luwtje zoals ge weet. Zoals ge weet? Dat zegt ge zo? Omdat u niet weet. Het is een groot schandaal genoeg geweest. Cordule is onder haar dracht zo flauw geworden dat ze er visioenen van kreeg, ja. De apotheker heeft haar natuurlijk laten zitten, zoals al de anderen. We kunnen aannemen dat de apotheker een ploert is. Maar Cordule? Waarom is de apotheker een ploert? De apotheker heeft zijn droom door het leven gedragen. Cordule heeft haar droom door het leven gedragen. Hun dromen hebben zich een ogenblik bij elkaar aangepast. Wat nu meer? Maar het zotte kind, is hij hieraan schuldig? Misschien. Hij zegt misschien. Ik zeg dan liever heel zeker, maar zo draagt Cordule mede de schuld. Zie daar eens, die vrouw. Ze doet zo vreemd. Goeie vette willoksen, madameke. Dat zal u verwarmen. Kom. Ik dank u. Ze is al weg. Hebt ge haar ogen gezien? Er zijn mensen die heel gewoon vreemd kijken. Mijn schoonmama kijkt altijd stuur. En niet alleen op mij, ook als ze heel vriendelijk wil doen. En dat doet ze meer, want ze is geen onaardig mens. Ze heeft groene bollen in haar kop, alsof ze uit vergrootglazen staarde. Ja, ze kan het niet helpen. Ik heb een oude oom van mijn moeders kant. En die is blind. Maar zijn ogen staan gedurig wijd open. En je zou zweren dat er aanhoudend manenstralen uitvloeien. Als hij u uit de duisternis aanziet, meent ge fosfoor te rieken. Ge weet die stinkende fosfoorstekjes. Ja. Mijn kinderen worden er telkens akelig van. Maar deze vrouw was droevig. Een droefheid van heel waar. Men kan nooit weten. Ze was misschien geverfd. Droef is naar de mode. Wil ik u eens wat vertellen? Voor vrouwen kan men zich niet genoeg hoeden, zelfs wanneer ze er heel goedig uitzien, gelijk Katrien.
Het begin van de vrouw is uitstekend, maar het einde, dat is de schuld van onze lieve heer. Ja, die heeft al de deugden in de man gestoken. Gebreken alleen bleven erover voor ons. Toe, vertel maar. Onze lieve heer, toen hij de vrouw aan het scheppen ging, was bezield met de beste inzichten. Eigenlijk had hij moeten erkennen dat Adam op verre na het meesterstuk niet was dat hij zich had voorgesteld. Hij wilde bij de tweede proef zijn werk in ruime maat verbeteren. En geestdriftig zette hij zich voor de boetseerplank. En hij beelde en beelde. De dode klei steeg rijk aan vormen op. Toen beging onze lieve heer een grove dwaasheid. Hij vergat de riem van Adam te bezigen. Nee, maar hij besloot bij zichzelf dat hij Eva's hoofd voor al de rest voltooien zou. En hij deed dus naar zijn goddelijke wil. In zijn handen groeide het hoofd van Eva tot een absolute volmaaktheid. Hij legde het diepe kristal der blauwe wateren in haar ogen. Hij toverde de blos van de morgenstond op haar wangen. Hij brak een geurige granaat fijn rood om haar lippen. Hij wekte een maagdelijke glans van leliën langs haar slapen. En met zijn 10 vingeren vlocht hij 10 levende zonnestralen in haar satijnen haar. Oei, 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 meneer Polydor, in welke Bijbel heb je dat gevonden? Het staat geschreven. Onze lieve heer begon nu aan de romp te werken. Met volle handen kneedde hij de malse kleiaarde. Hij ronde de schouders, hij ronde de borsten, hij ronde de heupen, hij ronde de schone buik. Jammer, jammer, jammer. Bezweet en voldaan zag hij even op. Eva staarde hem aan met een glimlach en knipoogde. En wel, merci. Ze knipoogde. Onze lieve heer boog het hoofd en bloosde in zijn baard. Maar weer ging hij aan de arbeid. Hij ontsloot uit de lompe modder het rijke arme paar. Hij keek naar Eva. Ze knipoogde leuk. Gelicht. Ge ziet wel dat het waar is, Katrien. Gij herinnert het u nog. Onze lieve heer bukte zich dieper neer en vroeg nu aan de tenen, aan de voeten, aan de braaien en aan de benen. Vol schaamte blikte hij op naar haar. Monkelend knipoogde Eva weer. Toen begonnen de handen van de schepper te beven. Verontwaardigd wilde hij nu heel gauw een einde maken aan zijn werk. En hij lapte het maar af. Het is een schande. Dat zeg ik ook. Maar met zulke half afgeflanste Eva's moeten wij ons nu in alle eeuwigheid behelpen. De duivel zat er oppermachtig in, eer onze lieve heer eraan dacht hem eruit te blazen. Beklaagde mannen. Ja, zeker, ja, zeker. Hoe krom wij ook uit uw schone rib zijn geboren, wij dragen beter het zware leven dan gij. Een vrouw die moeder wordt, heeft daar tol betaald. Wat praat gij over onze knipoogjes? Wat halen we ermee thuis? Ons droeve leed. Controltijd, Polydor. Jawel, firma. Ja, het wordt ook stilaan tijd voor mij. Zie, het water blinkt zwart. Het is net hier ook. Oei, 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 het wordt weer een treurige avond. Arme Wiloxen. Mijn God, zal ik durven. Jong, jongen, waar blijft je toch? Wat wilt je? Pardon. Had je mij niet geroepen? Ik ben bang voor u. Omdat je mijn aangezicht niet ziet. Wil ik dit masker maar afnemen? Nee, nee, nee. Ik ben niet ongevraagd gekomen. Ik kom anders altijd ongevraagd. Ik ga.
Neem me niet kwalijk. Jongen, lieve jongen, hebt gij mij verlaten? Ik sterf. Lieve, wat overkomt u? Sprak u daar iemand aan? Uw voorhoofd is wit en koud. Ik dank u, gij zijt zo goed. Gij viel haast om. Ik zag een donkere schaduw nevens u. Ja. Ik geloof, er ging iemand voorbij. Ik weet het niet. Ik ben zo angstig. Bestaat wel alles wat ik zie? Zijt gij daar wel, mijn lieveling, en sluit gij mij in uw armen? Ik heb u lief. En vraagt gij niet naar ons kindje? Mijn goede man, gij hebt ons beide lief. Het slaapt. Ja. Ik hoor altijd muziek. Er is een dansing aan de overkant. De mensen hebben het goed. Ze hebben licht en geluiden. Ze gaan vol vertrouwen naar een zeer grote leegheid. Wij hebben dat ook gedaan. Mijn zoete lief, wat ziet gij in mijn ogen? Licht en geluiden zijn in uw ogen. O hart van mijn hart. Nog nooit heb ik u zo innig lief gehad. Dat geloof ik. Gij zijt edel en groot. Nu ben ik niet meer bang. Ik ben niet groot. Vanavond weet ik wat ik ben. Ik heb overdag mijn zaken geregeld. Ik heb alles overzien wat de wereld aan mij heeft gehad. Het was niet veel. Het lag alles in enkele papieren op mijn schrijftafel. En wat lag er? Ik vrees dat het wellicht zal bevonden worden. Alles wat ik gedaan heb, is belangrijk geweest. Maar vrouwen hebben zich niet door de samenleving heen te schouderen als mannen. Zij verspillen zich niet in de strijd. Zij hebben een zending waarin zij opgaan, geheel en al. Wat wij kunnen bezitten, moeten wij met zeer veel moed veroveren. Ik heb een vader en een moeder gehad. Ik heb een man en een kind gehad. O God, wat ben ik rijk. Ik heb een vader en een moeder gehad. Ik heb een vrouw en een kind gehad. Wat gij rijkdom noemt, is mijn armoede. Ik heb het geluk niet kunnen wennen. Ik had geen moed. Mijn zoete lief, is het te laat? En kan ik u niet helpen moedig zijn? Het is te laat. Je weet het goed. Ik heb naar alle kanten uitgekeken. Er is geen weg voor mij. Hebt gij aan uw moeder geschreven? Ja. Zij antwoordde niet. Een moeder antwoordt toch? Heeft zij de brief ontvangen? Waar moet dat heen? Ik zei toch dat ik schreef? Heb ik mijn lieve man gestoord? Wie van ons beiden weet het best wat een moeder is? Vergeef mij. Ik zal bij uw moeder gaan. Nee. Wij zullen samen gaan. Wij zullen samen aanbellen en samen zullen wij de zetel naderen waar ze zit te denken aan haar zoon. Ik zal u houden bij de hand en tussen ons zal ons kindje tevoorschijn komen. Zij is niet langer de moeder van mijn jongen als zij onze tranen niet aanvaardt. Dat kan niet. Dat mag niet. Alles mag en alles. Er is geen kwaad in ons. Onder al de strijders van het leven zijn er twee die op voorhand verloren zijn. De armen die tegen het geld en de geschandvlekte die tegen het vooroordeel opstaan zal. Er is geen schande aan ons. Wij hebben de wetten geschonden. Gij voert dat niet. Gij weet niet wat men eer noemt. Gij zoogt uw kind. Ik, ja. Ik krenk u niet, mijn lieve. Gij staat in de heiligheid van uw moederschap. Maar ik heb de eer van de wereld geschonden. Nog uw beliefde, nog moeders genade zullen mij redden uit deze pas. Ik kan niet meer trouwen met u. Ik ben te laf geweest.
Wat rest er nu te doen? Gij waart het gisteren eens met me. Zoete man, gij moogt mij niet verlaten. Ik kan u niet verlaten. En verenigen mag ons alleen de dood. Mijn man. Mijn zoete man. Zeg ge iets? Hebt ge iets van het kind gezegd? Ons kindje ligt aan mijn borst. We zullen het hier laten. We zullen het in uw mantel leggen. Onder het licht van de lanteren. Wij hebben recht op het leven van het kind. Mijn jongen, wilt je dat ik tweemaal sterf? Is het mogelijk dat het eens moeder zeggen zal aan een vreemde vrouw? We kunnen het ook aan mijn moeder zenden. Ze is goed. Zij zal mij gedenken. Het kind zal de levende oorzaak van haar ongelijk zijn. Het zal in haar gramschap groeien. Gij hebt een wreed gedacht. Waarom wilt gij altijd denken? Kijk eens hoe rustig het slaapt. Het is van ons. Ja. Hij maakt mij week. Het zal met ons meegaan. Zijt ge bang? Ik word koud. Ik ben gereed. Ik en mijn kindje. Wij zijn niets meer dan iets van u. Geef mij uw hand. Hebben we niets vergeten? Het is mij alsof we iets zeer gewichtigs vergeten hebben. Ik word moe en ijl van uw denken. Maar gij beeft. Kijk eens in het water. Wat moet ik in het water kijken? Ik doe het niet. Het water is niet akelig. Het is een gewoon water. Het glans. Is het een gewoon water? Ik durf niet. Bezie mij. Ik heb u alles gegeven. Wat hebt ge daar? Bind mij met deze koord aan u. Het is de laatste band. Ik weet niet of de hemel het mij zal kunnen vergeven. Gij hebt gedaan wat in uw macht was, mijn jongen. Hebt ge me lief? Oh, mijn God. Kus ons kindje. Neem nu goed mijn hand in de uwe. Hoe donker? Nee, er is veel licht. Houd ge mij stevig vast. Moeder. Mensen in het water. Zo, wat is er? Daar twee mensen in de vaart. Ik heb ze zien springen. Oei. Maar ik zie u niet. Ik heb ze gezien. Ze stonden onder de lanteren. Ze zijn in het water gesprongen. Police! Zijn ze daar zeker van? Ik heb ze gezien. De vrouw heeft heel hard geroepen. Me dunkt dat ik het gehoord heb. Oei, dat zakt in mijn benen. Jawel, wat maakt je zo'n lawaai? Twee mensen in de vaart gesprongen. Wat, hè? Een man en een vrouw. Ik zie je strijven. Sapristi, ik zie ze. Ze spartelen op het water. Polidor, de touwen. Waar? Wacht, ik ga langs het trapje. Geef mij de korte haak. Nu zie ik ze ook. Jean, let op voor de koppen. Vier mijn gehakte diep, je zult ze kwetsen. Maria, ik kan het niet meer afzien. Ik word helemaal flauw. Oei. Denk je dat men ze nog levend boven haalt? Ze gaan onder, Jean. Jean, daar links. Ik zie een been. Het is alsof ze aaneengebonden zijn. Heb je daar geen licht? Wacht. Louisje, loop al gauw bij de droegist. Haal een liter azijn. Zeg dat het voor de politie is. Ja, ik ben al weg. Lieve hemel. Oh, dat zijn toeren. Maar ik kan niet blijven. Ik draai hier puur weg. Oei. Ik ben Jean. Ja. Heb je ze? Ik zie niet meer.
volle orkaan over zee en woestijn. Wat jammert gij van even her naar mij, de dood, dien gij met droefheid vult. Kijk aan, het duister wee waarmede gij mij hebt omhangen. Kijk hoe gij mij, door de angst van uw weerzinnige benadering, kijkt, o stervende mensen, hoe lelijk gij mij hebt gemaakt. In den beginne was ik de behagelijke rust. Ik woonde in de oasis van vrede. Ik droeg de zilveren kroon van den troost. Gij kwaamt mijwaarts in vriendelijke wandeling, als naar een eindakkoord dat de harmonie van uw lot zal volmaken. Mijn zoete kroon hebt gij in de afgronden geworpen. De draak van de pest danst aan mijn hielen. Hij ontbindt een stank van zijn 1000 ingewanden en spreidt het stikgas van de koorts. De draak van de oorlog danst aan mijn linkerzij. Het jonge bloed kwakt en reutelt tussen zijn tanden. En zijn blinde voorhoofd draagt het vuur van de broederhaak. De draak van de honger danst aan mijn rechterzij. Zijn maag gelijk een mes steekt tussen zijn tanden. In zijn ene oog lariet de krankzinnigheid, in zijn ander oog loert de moord. De draak van de zonde danst van voren aan mijn voeten. In zijn 7 klauwen beven uw 7 korte blijdschappen en groeit de eindeloze duur van uw 7 weeën. Op zijn buik spartelt uw hart, o mensheid. Klagende mensen, hier sta ik, onverkennelijke dood, als een vaste avondzot, met de lijfwacht van mijn treurige trawanten. Ik ben de wil van God nogthans, geboren uit zijn machtige liefde en de sleutel der verlossing die u in zijn schoot weer bevrijden moet. Waarom blinkt deze borst u niet tegemoet gelijk een milde zaligheid? Het is een dal van zilver. Mijn lieve jongen, van waar zijn wij gekomen? Wie gaf mij deze roos? Er hangen bloemen aan de koord die ons bindt. Oh, het zoete licht van deze dag. Ziet ge de zon? Mijn schoon lief, waar is de zon? Er is geen zon. Mij dunkt het licht komt uit ons kindje. Kijk eens hoe lieflijk het glimlacht. Het glimlacht, alsof het wilde spreken. Maar het spreekt. Het mompelt met zijn lippen. Het droomt. Er ligt een krans van fijne stralen om zijn hoofdje. Ik heb nog nooit zo diep gevoeld dat het een kind is van mij. O man van mijn ziel. Is het u niet? Als ging er nooit meer iets gebeuren. Waar zijn wij? Hebben wij een weg te doen? Het is de rust. De tijd staat stil. Ik voel mijn lichaam niet. Wij zullen altijd samen zijn. Ik weet het nu gelijk mijn vader ons. Laat ons bidden.
Oh. Wie is daar? Er is niets. Of ziet gij God? Laat ons bidden in de naam des Vaders. O, schoon is zij. Wie is deze vrouw? Goede man, kijk naar beneden. Zij is schoon gelijk een witte zondag in de mei. O nee, ze is veel schoner, nietwaar? Ik zie een grote klaarte van parelen. Zij wandelt in volen van licht. Of vloeit zij gelijk een morgen die begint? Zij reist ons tegemoet. Zij spreidt zich open naar ons gelijk een melkbaan. Ja, nu zie ik de sterren die schitteren in haar haar. Wie zijt gij? Ik heb u lief. O blijdschap die ons wenkt. Ik ben uw geheugen. Ik heb u nooit gekend. Gij zijt wel vriendelijk. Ik ben uw geheugen. De rijke verrukking van uw gepeinzen. Gij herinnert u mij niet omdat ik de herinnering zelf ben. Maar gij kent mij goed. Gij hebt mij eens het portret van mijn dode grootmoeder gegeven. Zij was het schoonste wezen uit mijn kindsheid. Het is alles schoon wat ik opwek uit het verleden. Wie loopt daar achter u? Loopt daar een dwerg achter u? Ja, maar ge ziet hem nooit gans. Hij is in mijn schaduw geborgen. Hij is lelijk en plaagziek. Hij is de waarheid. Ik vermoed dat hij een onbeschaamde lasteraar is. Ik houd van hem niet. Ik zal hem wel van de baan leren. Geef maar geen acht op hem. Neem nu mijn hand. Gaan wij ergens? Gij hebt immers de grote reis ondernomen. Men blijft in deze nooit onderweg. Ja, ik weet wel dat wij iets ondernomen hebben. Mijn zoet vrouwtje, hoe was het ook weer? Mijn lieve jongen, wat vraagt gij altijd? Ik kan niet alles onthouden. Het is hier goed. Men moet niet denken. De reis gaat dieper in het dal. Ik ben de voorlaatste reisgezel. Hebt ge mijn hand in de uwe? Komt. Ik hoor een hemelse muziek. Ja. Maar wacht. Ik zal u iets heel moois vertellen. O God, ik herken het lieve kind dat in het midden staat. Ja, gij zijt het kind dat in het midden staat. Mijn lieveling, kijk eens hoe schoon ik was. O ja, gij waart zeer blond. Ik heb u dadelijk herkend. Het was het zijde kleed van mijn eerste communie. Nooit heb ik een schoner kleed gehad. O, en gij hebt mij zo zelfs herkend. Ja, en er was altijd zon gedurende de vakantiedagen. Zeker. En weet je nog van de pastorietuin? Al die bloemen, al die bloemen. Er zijn zulke tuinen niet meer. Zijn er nog boomgaarden als bij de notaris? Peren gelijk kalbassen en appels gelijk meloenen. En de hond die altijd gebonden lag. Er was een groot gat in de haag langs de kant van de baan. De pruimen waren ook goed. Heierpruimen. Meneer pastoor was de braafste man van de wereld. Hij zag mij geren. Hij zei dikwijls dat ik de vlijtigste was in de catechismus en de zoetste in de kerk. Wel, wel, daar komt hij juist. O, meneer pastoor. Grote hemel, ik ben er ook bij. Daar, daar, de krullenkop met zijn blauw vestje. Ziet ge mij? Waar? O ja, ik had u wel alleen ontdekt. Ik ben zeker dat mijn broekzakken vol zitten met marbels en blikjes en knopen en een dop. Niemand was zo rijk als ik. Weet ge nog van dat lieve vrouwenbeeldje? Het hing aan uw schapenlier. Men moest onderaan in een heel klein vensterke kijken en dan zag men een hemel. Ja, een hele hemel met de heilige drievuldigheid en al de engelen en massa. Ja... Dat was mijn eigendom. Jij hebt het mij geschonken. Heb ik waarlijk? Jij hebt het mij geschonken op paasvooravond, terwijl de klokken van Rome weer kwamen. En je hebt mijn allerliefste rozenhoed opgezet. En wat hebt gij mij in de plaats gegeven?
weet ik het nog. Er vlogen meikevers rond. Het groot pennemes van uw mononkel. Om tegen de wilde dieren te vechten. En tegen Klodde met zijn keten. Wij moeten verder gaan. Reik mij de hand. Het is uit. Waarover spraken wij daar even? O, mijn vriendelijk geheugen. Weet gij inderdaad waar wij heen moeten? In ieder weet de deur van het eeuwige huis. Ik houd uw gezelschap tot daar. Mijn lieve jongen. Hoe denk ik nu ineens aan het bal waar gij mij ontmoet hebt zonder mij te herkennen? Viel ook na jaren voor. Ik was een jongeling, maar ik meende dat gij een klein meisje waart gebleven. Dat was dwaas, want daar stond gij als een mooie juffrouw. Nu heb ik vergeten of het een gemaskerd bal was. Nee, ik zie heel goed hoe alles gebeurd is. Er was veel volk op het feest en de lucht begon zwaar te worden. Aardig. Daar hoor ik heel duidelijk de muziek. En de geuren riek ik. Er walmde er allerhande en zeer fijne. Ik had namelijk een geparfumeerd zakdoekje. Oh, ik heb het verloren. Dat dacht ge. Ik zag dat het uit uw keurslijfje viel en ik raapte het op. Ik heb het nog steeds. Tja, waar is het? Van waar komen wij? Hoe spijtig dat gij het niet bewaard hebt. Ik zal er nooit een aardiger vinden. Het was geheel met kant bezet. Er is iets gaande met ons. Iets dat zeer vreemd zal worden. Ik begrijp het niet. Ik begrijp ook niets van het zakdoekje. Ik heb het weggelegd. Heb ik het weggelegd? Of heb ik het u weergegeven? Ik weet het niet. Ik kan niet denken aan die dingen die gij doet gapen gelijk kelders. Gij vraagt mij iets, maar gij kunt zelf niet vragen. Wend u van de duisternis af. Kijk eens hier wat een heerlijk licht. Ja, het is niet mogelijk dat ik doe wat ik wil. Ik ben te gelukkig. Zekere zaken zijn weggevaagd. Wat zou ik er naar grijpen? Houd maar gerust de hand van het geheugen vast. Zij was zo schoon als een bloei van rozen. Is het niet waar? O, zoete lief, daar zijt ge. Ik herinner mij, mijn moeder zei, je zult de schoonste zijn. Gij waart de schoonste onder alle die leven. Een grote maakster had voor mijn toilet gezorgd. Zij woonde op de Louisa-laan. Ze is gestorven. En wie maakt ooit nog zulke vaporeuze japonnen? Niemand. Ik heb het u gezegd. Heugt het u nog? Oh, zie, daar zeg ik het u inderdaad. Ja, heel minzaam was uw compliment. Ik heb altijd gedacht dat gij een dichter waart. Het klonk zo edel uit uw mond. Gij had een voorhoofd als de kim waar koninklijk de jonge dag gaat groeien. Ik geloof, ik had u lief van op den eerste blik. Ja, ja. Van op den eerste blik en voor ik in u herkend had het vriendinnetje uit mijn kinderjaren. Achter het dons van uw waaier heeft het geluk van mijn leven mij plots aangekeken. Ik heb met u gedanst. Ik heb met niemand meer gedanst dan met u. En de hele nacht na het bal heb ik rondgedwaald. Mijn ogen waren vol van uw schoonheid. Mijn handen tintelden van de toets uw vingeren. Mijn gehele wezen geurde van u. Bij het rijzen van de morgen zat ik aan de ronde vijvers van de warande. Er chilpten mussen in het schuine licht en een merel zong. En een hovenier ging voorbij, oud onder zijn spade. Ik heb alles onthouden. Ik dacht alleen aan u, aan u, aan u. O, klokjes van goud die geklingelen doet. Ik heb u gezocht in de straat, op de pleinen, tot ginder waar de stad ophoudt. Elke dag, ik heb u geroepen binst mijn nachten. Ik kwaakte om te kijken naar u, of ik droomde en gij waart mijn enige droom. Oh,
Ik voedde een bovenmenselijke liefde. Ik zou haar spijzigen met mijn bloed en zij zou mijn hart verslinden. Waar waart ge? Wat deed ge? Had ge een gepeins voor mij? Ik heb geweend van onbekende blijdschap toen ik meende dat ge mij opgemerkt had. Maar de twijfel heeft mijn tranen gedroogd en een spook in mijn ogen geplant. Het groeide zwart gelijk een cipresboom. Ik verwelkte onder zijn schaduw. In mijn koorts had ik gehoopt dat ge ziek zou worden. Is het niet ziek zijn als men altijd sterven wil? Ik hoopte steeds weer om telkens in dieper wanhoop te vervallen. Ik bad God dat hij me verlossen zou, maar ik wilde niet verlost worden. Hoe dikwijls heb ik niet voor de spiegel gestaan met mijn balkleed van linten en madeliefjes. Hoe dikwijls heb ik mijn waaier niet voor mijn gezicht geopend en over het dons heen een blik van vuur geworpen naar u. En het vuur stikte in mijn hoofd en brandde in mijn hersenen. En daarbinnen vlamde de eeuwige vraag, wat denkt hij, wat voelt hij, zoekt hij naar mij en zal hij mij vinden? O, waarheid van mijn leven, ik heb u gevonden. Oh, oh, oh. Hoe is het gebeurd? Ik had zo lang gewacht. De tijd was voor mij een grote foltering geworden. De dagen hadden geen kleur. Het toeval hielp mijn kans. Ik ontmoet u op de wandeling. Gij waart met uw moeder. O, hoeveel schoner waart gij dan ik mij had voorgesteld. De aarde barstte onder mij, de hemel bliksemde. Ik zag dat gij te beven stond. Gij waart bleek als een koele lemmer. Ik meende dat gij niet anders kon dan mij haten. Ik zag dat gij geen vertrouwen had in me. Uw blik maakte me arm als een lijk. En toch durf ik u het briefje toereiken dat ik wel 100 maal herschreven had en maar 1 keer gevoeld en bedacht. Gij kwaamt op die gulden nanoen. Gij kwaamt heel precies op tijd. Net sloeg het uur. Ik had al een eeuwigheid op u gewacht. Viel ik niet dadelijk in uw arm? Nee, ik knielde voor u en vat uw handen. Zij waren koud en klein. Toen werd ik gewaar dat ge zou nederstorten. Hemel, zal ze sterven? Nee, maar ze zegt het. Zeg ik dat? Ik zeg dat ik wil leven, leven, leven. En gij, en gij. Ik til u op. Ik voel uw hoofdje aan mijn adem. 100 vogeltjes beven in mijn keel. Er bonzen trommelslagen door mijn slapen. Zal de grond breken? En wat zegt ge dan? Ik zeg, hoe schoon is deze dag? Er is maar 1 dag. Deze dag is de eerste dag van mijn leven. Gij staat op de drempel van het huis vol zonne, waar mijn dagen wonen. Zult gij de gouden poort open doen? Ja, de gouden poort speelt een muziek van stralen al over mij. Wat zegt ge nog? Wat zegt ge nog? Ik zeg, als ik geweten had dat gij zou komen, hoe schone woorden had ik niet bereid voor u. Maar toch heb ik er bereid, duizenden en duizenden. Ik heb u 1 enkel woord te zeggen. Hoeveel woorden zijn daartoe niet nodig? Gij weet het woord en ik vind geen weg om het uit te spreken. Ja, het woord komt aanruisen van heel ver. Mijn ziel schiet wakker. Het woord blinkt gelijk een zwaard. Wat zegt ge nog meer? Wat zegt ge nog meer? Ik zeg, zijt ge bang van mij? Nee, nee. Zie mij aan, ik ween. O, grote God, wat heb ik u lief. Wat heb ik u lief. Ja, en wat zeg ik? Niets. Niets. Ik luister. De poort van het licht gaat open. Zegt gij niets meer? Ik heb u lief.
witte lentalum. Hoe fris gaan haar waaiende sluiers. Hoe koel douwt de toets van haar vingeren. Oh, nu kunt gij schoon spreken. Er gonst honig door de lucht. Mijn tenen raken niets dan snaren vol geluiden. Zal ik niet neerstorten in een stille leegte, houdt gij mij kloek aan uw borst? De hele wereld druk ik in mijn handen. O kleurig paradijs dat in uw ogen openstraalt. O dal van vreugde en vijvers vol van zoete tranen. Man, wat is er gaande met ons? Er ging iets schoons voorbij. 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 Wat zegt ge, zoete lief? Zijn we betoverd? Er is niets veranderd aan u. Gij zijt schoon. Nu gaan mijn woorden dood. Ge wordt te groot voor mij. God komt uit den hemel en zegent u. Hebt ge de hand van het geheugen verloren? En hij heeft u een kindje gegeven. Nu wil ik toch ook eens wat zeggen. Ik draag veel dingen in mijn bult. Als ik u loslaat, wat zijt ge nog? Zwijg. Oh, ik zal niet met alles tegelijk uitpakken. Maar mijn bult weegt te zwaar. Zwijg, moordenaar van illusie. Ik ben waar, als het oog dat uit een driehoek kijkt. Schaam u, want gij zijt bezig met mij scheel te maken. Koud serpent. Kruip in uw kot van duisternis. O, schone leugen, geef mij een kans. Ik heb maar een heel klein mopje te vertellen. Het is te laat. Mama, het is altijd te laat. Zal ik dan ooit iets anders mogen doen dan lachen? Moederke. Moederke. Huilt ge. Geluk van mijn leven, gij huilt. Mijn tijd is uit. Daar wenkt u mijn zuster. Zij is de laatste reisgezel. Wie zijt gij? Gij komt gelijk een warme dons. Ik ben de slaap die nadert. Geef mij uw hand. Ik ben de gids die uw ogen sluit. Ik ben uw uiterste toeverlaat. Het rustige vergeten. O langzame vaak. Mijn wezen wordt een droom. Mijn droom verklinkt gelijk een vlucht van duiven. Gebenedijd zijt gij, die niet meer denken doet. Er gaat een stille tocht. Waar zijn wij, lieve man? Het is de avond die vochtig is. Er zal ivers een zacht bed zijn, geloof ik. Oh, het vreemd gevoel dat mij omstreelt. Ik loop op pluimen kussens. Ik word niet eens gewaar dat ik loop. Wat doen wij? De daad is dood in ons. Of hangen wij roerloos binnen de ruimte? Hoor eens. Hoe stil, hoe stil, hoe stil, hoe stil. Man van alle tijden, vrouw van den eersten en den laatsten dag, o uitersten van alle menselijke zwakheid, gij hebt genoeg geleden. Den vrede vindt gij thans aan mijn borst. Er staat een hoge schaduw in woorden van fluweel. Hoort gij iets, mijn zoete lief? Mijn jongen, ons kindje wordt zo zwaar. Hoort gij die grote zwarte zuilen niet ruisen? Ach, wat ik hoor komt als lood in mijn armen wegen. Aanzie mij. De tranen van het medelijden vloeien langs mijn wezen.
Er ligt slechts een kleine stap tussen u en mij. Mijn arme kinderen, ik kom tot u. Nacht, nacht, wat doet ge? Mijn man, weet gij wat er nu geschiet? Kijk eens aan, ik ben nog nooit zo eenzaam geweest. Auw! Mijn kind, mijn kind, mijn kind! Wat is er? Gij maakt mij bang. Mijn kind is verloren. Ik versta u niet. Gij spreekt van een kind. Ik ken het niet. Het is bij God. Wie zijt gij die mijn vlees arm maakt? Ruk zo niet aan mijn hand. Kom, laat ons heen gaan. Ik vrees u niet. Geef mij mijn kind terug. Klets toch niet altijd over dat kind. Kom, we gaan langs deze weg. Ik heb mijn kind van doen. Waar heb je het begraven? Ik haal het er met mijn nagels en mijn tanden uit. Uw kindje ligt in de schoot van God. Ik weet niet wat ge zegt. Ik ken u niet. Maar gij zijt de dief van mijn ingewanden. Helaas. Om herkend te worden, moet ik mij dan altijd vertonen zoals gij mij hebt mismaakt. Ik ben toch de ontkroonde troost. Ellendig wijf, wat hebt u uitgestoken? Laat me los! Ik heb hier niemand kwaad gedaan. Gij hebt gelasterd en geschonden, maar ruk toch zo niet. Ik krijg de knoop niet uiteen. Ik moet weg! Ik moet weg! Helse katin, houd uw koers! Leef! Stamt er! Laat weg! Ga je laat weg! Zal ik u temmen, hè? Zal ik hem moeten temmen? Laat me niet aan! Oh, mijn hand moet je afscheuren! Maar ik moet weg! Ik moet weg! Heb geen recht aan ik mij! Haat ik wil niet sterven! Ik haat ik u! Ik heb geen schuld! Laat los! Moordenaar! Ik wil niet sterven! God, dan zie mijn smaak. Jean, kijk een keer. Wat is er? Wat hebben ze daar aan hun gezicht? Begin nu niet weer te lullen. Het is bloed. Jean, ze bloeden nog. Ja. Het is misschien een krabbe van de haak. Nee, ik heb schrik van het te bezien. Het zijn beten, Jean. Jean, beten van tanden. Dat kan van alles zijn. Weet men wat er onder het water gebeurt? Er zijn ratten ook. Van die dikke. Op die korte tijd? Waarom niet? En dan? Kan ons niet schelen. Ik heb gedaan wat ik kon om ze levend uit te halen. Ze waren gauw dood.
zijn geen sterke naturen. Ik zeg dat ze elkander gebeten hebben. Ik zal ervan dromen, het is zeker. En gij, gij hebt me nooit gaarne gezien. Zwijg, ik denk op iets. Wat doet ge? Ge zult hem toch niet besteden? Zwijg, stammeprij. Daarvoor moet ge een smeerlap zijn. Kijk maar gauw wat de ander op zak heeft. Nee, ik walg van u. Ik zal het u nog één keer zeggen, want je hebt me niet goed verstaan. Nog één keer, kijk wat de vrouw aan haar lijf heeft. Jeanske. En wel? Wacht, die kleren zijn zo vreemd. Zou dat van het water zijn? Haast u. Hé, hier is geld. En een horloge. Er is niets. Er is niets. Wat? En blinkt daar niets aan haar hand? Jean, het is een trouwring. Moet ik... Mijn schoonhartige grief, ik zal u straks een paar oren aanzetten. Jean, ze leeft. Ik heb haar hand voelen leven. Kalf. Heb je de ring? Ze trok haar hand terug, Jean. Jean, blijf bij mij. Stil. Kom, we zijn weg. Ze slapen alle twee. Ik zal 3 keer tot 3 tellen en dan zal ik hen aanspreken. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Goedendag, madame en meneer. Ik ben blij dat je uit het water bent, want daar kunt je niet gerust slapen. Hier, op de sneeuw, is het beter. Ik zal wachten tot ge wakker wordt. En het wielokswijf zal terugkomen. Wie heeft u zeer gedaan? Ge zijt lelijk, weet ge wel. Mag ik u een beetje wassen? Oh, uw gezicht is vol wonden. Wat is er met u gebeurd? En gij ook? Dat is aardig. Ik wil u wel schoonwassen, maar het gaat niet goed. Het wielokswijf weet wel beter. Gezucht. Ik heb gedacht dat ge ziek waart. Waarom maakt ge me bang? Ga weg. Ik ben de zoon van Napoleon. Oh, mijn hoofd. En mijn lenden. Wie is hier allemaal? Wie zijt ge? Ik ben de zoon van Napoleon. Ik ben de zoon van Napoleon. Hemel, wat ben ik moe. Hoe komen wij hier? In die koude. Ja, mijn armen zijn gebroken. Laat me even los. Ik wil recht staan. Trek niet aan mijn hand. Ik raak u niet eens aan. Wat wilt ge? Overeind komen, geloof ik. Mijn hand is geheel lam. Het is alsof ze me niet meer toebehoorde. Ik ben uitgeput. Nu moeten wij eens goed de toestand overkijken. Ja. Maar ik kan waarlijk niet recht. Wilt je niet zo goed zijn mij te helpen? Zeker. Het is een zeer zonderlinge geschiedenis. Mijn rug. Mijn hersens. Pardon. We moeten de zaak aanpakken van in het begin. Het is een kwestie van methode. Gij hoeft u niet vreemd te laten aan dat onderzoek. Het spreekt vanzelf. Ik laat mij vreemd aan u, zonder dat ik het wens. Mij dunkt, ik ken u niet. Man, weet ge wat ge gedaan hebt? Ja. Wij hebben een dwaze sprong gedaan in het water. Dat ook. Maar wij hebben meer gedaan. Loop niet zo vlug. Ik heb een stelsel, weet je wel. Men moet het ene ding na het andere zeggen. Elk ding op zijn beurt. Mijn god, hoe houd ik dat alles bij? Wij hebben ons kindje in het water gelaten. Ja. Dat hadden we moeten voorzien. Zo'n heel lief kindje. Het was toch niet van u? Toch wel. Vertel geen malligheid. Ik
ik heb het klaar besef van mijn verantwoordelijkheid. Het was zo heel en gans van mij. Natuurlijk, onbetwistbaar. Maar hoe schieten we op met uw gedrag? Laten we ons houden aan de feiten. Het kind is dood. Dat is een feit. Het sterft een tweede keer van koud in uw mond. Ach, kom. Wat hebben wij aan woorden? Aan woorden? Niets. Het is een bedrieglijk eigendom. Ik heb mij aan uw woorden rijk gewaand. Zij waren schoon en vol. Wat zegt ge? Ik weet niet wat mijn woorden zijn geweest voor u. Ik heb u nooit gelogen. Mijn hart lag steeds onder mijn tong. Ik verwijt u niets. Hoe komt ge daarbij? Maar ik zeg, thans voel ik mij leeg en ellendig. Inderdaad. Ik voel mij leeg en ellendig. Hier zijn mijn ogen. Hier ben ik geheel. Herkent ge mij? Ik moet denken. Laat me opzommen. Voor mij is de som gemaakt. Ik ken u niet. Niet overhaastig. Ik heb gedroomd. Ik heb ook gedroomd. En zo waren wij op slot van rekening alle twee de dupe. Ja, alle twee. Dat is het lot der mensen. En ondoordringbaar zijn de inzichten van God. Ondoordringbaar. Gij zegt het goed. Ja. En zo dringt zich de oplossing van ons geval vanzelf op. Vindt ge niet? Ja. Hoe meent ge? Wel, aan mij kunt ge niets meer hebben. Ik betreur het hartelijk. En wat hebt gij nog aan mij? Kom. We begrijpen elkander best. Ja. Hier. Hier is de trouwring die je me gegeven hebt. Laat zo. Kijk, ik vind de ring niet meer. Ik heb hem verloren. Ik geef er niets om. Laat zo. Jij geeft er niets om. Reik me uw hand. Ik hoop dat het u wel gaat. Ja. Mocht ik u ooit van dienst kunnen zijn, alles is mogelijk. Vaarwel. Ja. Vaarwel. Vaarwel. Polidor! Is de commissaris er al? Nom de Q. Ik ben te lang in Derberg gebleven. Jawel, hier mij. Voor de dokter heb ik getelefoneerd. En mijn broek moest ik toch een beetje laten drogen. De commissaris komt niet. Hij ligt met de beestjes. Wel, potverdekke, wat gebeurt er nu? Wat hebt gij met de lijken gedaan? Met de lijken? Oh, heb ik van mijn leven? Hier toch hebben ze gelegen. De sneeuw is gesmolten. Dat zijn geen vodden. Zouden ze misschien weer ingesprongen zijn? Nee, Pat, daar riskeert een mens geen twee keren. In godsnaam, Polidor. Vier mij, uw neus krult. Ge hebt weer een geniaal gedacht. Ja, wij gaan er ene oppakken. Mannen, hier is mijn laatste lanteren. Let nu op, want straks heeft uw sterren geen licht meer. We hebben geen klaarte van doen. Wie kijkt erom naar ons? Wij zijn van een andere tijd. De wereld wordt horendoel. Zeg eens, die drie koningenster, dat is al zo een licht dat alle jaren wat meer uitsterft, niet? Ja, ze schaffen ons telkens aan af. We zijn een soort van carnaval geworden. En met sterren is er op de wereld niets meer te verdienen. Ja, ik ook. Ik geraak aan het einde van mijn putje. Ze spreken nu al van automatiekers waarmee de straatlanterens vanzelf zullen in brand schieten. Het sneeuwt.
weet gij het verschil? Het verschil? Ja. Het verschil tussen het licht van een lucifertje dat 1 seconde duurt om de pijp van de Zwarte Koning aan te steken. En het licht als het mijne dat de nacht duurt om de stad te laten klaarzien. En het licht dat gij liet draagt en dat eeuwen duurt om een beschaving gaande te houden. Dat zijn vragen. Goedenavond. Het is maar om te lachen. Voilà, vooruit. Koningen van mijn botten, zijt ge gereed? Ik draai de lanteren uit. Het is goed, we hebben elkaar vast. Zou je niet eerst uw 3 koningenlied voor het lieve publiek ophalen? We hebben het hier al gezongen. We zullen het verder zingen op de varkensmarkt. Daar gaat hij. Fiat Lux. Let op de brug. Er is hier een klein trottoirtrapje. Zijn we klaar? O sterren, gij moet er zo stil en niet zo. O sterren, gij moet er zo stil en niet zo. Gij moet er mijn dorp aan het zijn. U luisterde naar De Vertraagde Film, een luisterspel van Herman Teirlinck. De rolverdeling was als volgt. De man, Domien de Gruyter. De vrouw, Dora van der Groen. De lanterenman, Frans van den Branden. Eerste politieagent, Piet Bergers. Tweede politieagent, Walter Cornelis. Het wielokswijf, Mini Houthuis. Vaartkapoen, Jos Joos. De blonde, Emmy Leemans, Melchior, Jos Simons, Caspar, Joris Collet, Balthazar, Marcel Hendricks, Zot Louietje, Jeff Burm, Iemand, François Bernard, De Dood, Gerard Vermeers, Geheugen, Marga Nijring, Vergetelheid, Janine Schevernels en De Dwerg, Jan Perret. Klankdecor Louis de Meester. Geluidsregie Robert Bernard. Algehele regie Frans Roggen. Dit was een productie van de Belgische Radio en Televisie.